Goeie vaart! Kijk, hier wordt gewerkt. Onder het genot van een stukje chocola. Nou, we gaan eens even die toren hier beklimmen. To the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts. Kijk, hier wordt weer gewerkt. Nou, hier wordt gewacht. Gewacht op de snelle wifi-verbinding. Sneller nog wel. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running. Hey, goedemorgen.
Wij zijn vertrokken vanuit de Waddenhaven Texel naar Noorwegen. Hoe vind je dat nou? Naar Noorwegen varen. Zullen we dat over een dag of 3 evalueren? Nou, vanuit dan. Hey, nou we zijn inmiddels. Even kijken, het is bijna 5 uur. Het is meer dan 12 uur onderweg. Gaat hartstikke goed. Het is mooi weer. De golven vallen mee. En nou, het schiet er lekker op. Midden op de Noordzee. Tussen Nederland en Noorwegen. Hey, goedemorgen. Het is shift 2 voor mij. Toch? Ja. Ik weet niet meer precies, het is geloof ik 7 uur 's ochtends. We hebben een goede nacht gehad. Dus Zonnetjes op. is op. En we hebben een zo goed als lege zee voor ons en om ons heen. We varen nog steeds met de Jenniger. We varen iets meer dan 5 knopen. Met 11 knopen wind. De zee is hier 40 meter diep. Ons bedje voor de nacht. Nou, Nou, wel rustig nog even dan. ga ik nog 2 uurtjes slapen. Eventjes dan. Slaap lekker. Hallo. Hier uw navigatievrouw. Ik doe fungeer als stuurautomaat. Een soort lazy stuurautomaat. Precies, kijk. Kijk, maar het werkt wel. Nou. Ik weet niet of jullie het kunnen zien, maar het is een boorplatform. Een hele straat met En hier een hele straat met boorplatformen. En zo groot ongeveer als de provincie Utrecht. Waar toch wel voor wordt aangeraden om niet doorheen te varen. Janek erop. En een rustige 4,54 knopen. Zo, midden op de Noordzee. Geen schip te bekennen in de wijde omgeving. En lekker aan het ontbijt. Dat ziet er lekker uit. Warme broodjes, lekker eitje, thee. Helemaal goed. Dat dacht ik. En dit is dag 3. Dag 3 op de Noordzee. Ja, het is zaterdag vandaag. Ja, het is heel moeilijk om te onthouden welke dag we leven, zeg maar. Maar we houden het gewoon even goed bij. Eet smakelijk, lieverd. Dankjewel. Hier 2, 3, 4, 4. Ja, dit wil je.
Zo, goedemorgen allemaal. Ik kijk nu in de GoPro, maar eigenlijk liever er voorbij, want daar is de kust van Noorwegen en die ziet er fantastisch uit. En daar ergens, als je heel goed kijkt, is Nederland. Het is wel heel goed kijken hoor, echt heel goed. Zo. En waar zijn we dan? Waar zijn we dan? In de haven van Egersund. Na een fantastische overtocht. Echt schitterend. Het wil gewerkt worden natuurlijk, hè? Uiteraard moet hier hard gewerkt worden. Onder het genot van een kopje thee. En misschien wat chocola? Oh, lekker. Even kijken. Er ligt hier vast wel iets. Kijk. Ja. Hupsakee. Nou, kom maar op. Karamelzeezout is altijd lekker. Het centrum van Egersund. Egersund. Die tegels bewegen. Ja, alles beweegt. Goedemorgen. Maandagmorgen is het. En helaas hebben we niet zo fijn weer. Maar we zijn vertrokken uit Egersund op weg naar Stavanger. En Stavanger is natuurlijk een wereldstad. Dus dat is dan veel leuker om te zijn als het regent dan in Egersund. Maar het is wel mooi. Het is jammer dat het slecht weer is, want het is prachtig hier. Klein beetje verbeelding en je ziet zo de trollen op de berg lopen. Erg lekker dit, hè? Nou ja, het is niet droog, hè? Er wordt hier hard gewerkt. Volk wordt bijgewerkt. Kaarten bij. Tannen. Dit is de Iona. Die is 344 meter lang en 54 meter breed.
goedemiddag. Ja. Goedemiddag. We zijn net onder de brug doorgevaren van Stavanger op weg naar het Liesefjord. Het zou heel slecht weer zijn, maar als we dit houden ben ik heel erg blij. We gaan proberen een stukje te varen. Misschien moeten we op het eind nog even de motor erbij doen, maar in eerste instantie gaan we lekker zeilen. Hey, ben je aan het genieten? Ik wel. Echt wel. Ik zie het. Ja, dit is zo gaaf, dit is zo mooi. Dat wil je ook delen, want het is echt zo mooi dit. Nou, zo direct heel mooi tussen twee eilanden doorvaren. Tja, het is wel een beetje jammer, want het stroomt van de regen. Ik denk niet dat we heel veel gaan zien. Wordt in de brug vallen, het water. Ja. Ja. Bovenop mijn hoofd.
Goedemorgen. Nou, wij zijn op weg naar de bus, want wij gaan naar de prekenstoel. En daar ligt het boot. In een zeer rustgevend haventje. Lekker idyllisch eigenlijk. Een beetje zin in. Zekers. Ik ben heel benieuwd. Ja, lijkt me ook wel een hele bijzondere plek. Hey. En? Is het mooi hier? Het is hartstikke mooi. Rete druk, maar dat is geen verrassing. Maar het is wel heel mooi. Nou, we zijn nu boven op de prekenstolen. En het is hier gezellig, zullen we maar zeggen. Kijk maar eens om je heen. Beetje druk. Beetje druk, ja. Nou, Wel mooi. Gaan we eens kijken hoe diep het hier is, als we dat kunnen filmen. Het is wel een van de mooiste plekjes die ik ooit gezien heb. Het is echt heel mooi. Zo mooi dit. Hier hou ik van. Nou, wat staat er vandaag op het programma? Vandaag Egersund Vlekkenfjord. Want ja, hier zijn we al geweest. Ja. Het is best heel leuk. Maar Vlekkenfjord schijnt heel mooi te zijn. Dus daar willen we naartoe. Precies. Even de motor. Ja, gaan we dat maar doen. Zo. Klaar. Soepeltjes. Zonnetje.
tempo in. De hoor zo weghouden. Dat lukt niet zo goed. Zo, die zou mooi waren ook afvaren. Daar is de ingang naar de Vlekkenfjord. Ja, gewoon even varen in het Vlekkenfjord. Ja, daar moeten we overheen.
zaterdagochtend. 11 uur.